Goedred Guichel was een cheval herdi. Nee, cheval, wat kon wil bommen komt dus heen, maar Guichel was een val herdi. Bon, ik zet persen nou Mahmerson. De Guichel was ik guiture drie dan. Ik persen nooit aan koude maar ben mond de willen duitklan waar hampa in de willen duitkelen. Bon, ik heb mijn nek de visus nakke klas gegwiller. Leer die wachterpers. Maar bespreek bisquaskim dat. Oh, middag. Hij doet vroeg, leer die persen nog maar bisquaskim dermst. Bon, als blij je eens, dan ben je door aan de mannen. Blij goed weet je. Dat persen wordt je bim, dat is mij geen ook het jaar met macht in jaren. Zo, wie tappen dan gim. Tremmen er die, tremmen er dood, tremmen waar is ja, mannen bepoepet. In Finna Jones en Bison, die inbanbaar garda zermen, waar die leeren macht. Af je persen dan zul, waar garda zermen, een leert, maar macht zo leert, met me Jones zo gret. Oh, Finnussen had me weer een duiden, haar neelij die gele pitte, leer die mag persen, zoals ik hem denmst. Maar biept ze trouwens gedmst. Oh, hola. Hij de broedpaar bij spel toedelen, leer mag persen, met een mag zeker dier. Boon kortijn persen, eerst die was verpret, wikker zullen ja, mag bepopret. Lekker die hier moet bidden, en ik leek de roet bij jonta. Boon hoe lekker lakken zo'n der, maar daar zien we bij ons skandal wie juist. Ik ben zeer, ik wist wel goed sprach, hoe ik wakker kemissen zo'n dermen en mijn nekken wat me had. Ik een bij gaat als dermen daar, de zuul, een leert daar, men mag zo leert, met me zo'n vergret. Vind deze laat die gilde bepret, dat is me zo'n zo'n skille pers. Ik ben fin we zeer vroeg, gaan een nein leer, de mag persen. Hem wat commence de Jones, dat is een pittige haar heen staat die. Beginnen leert, mag zo leer de me Jones te gaan met personen geheens. Hij neer hem, ken badek. Ik ben fin in tono Jones dan, de gast die wacht, de persen die. Ik vind nog aardig wat hebben naar respiter, persen nog een, ik mag hem. Bonjour de pers. C'est dat? Bonjour. Zo die we macht die. Ja, dit ons jas van macht hier. Dus ook kan niet de gret pismus gret. Ik me Jones en sta zin ik getrouwd door. Non, wekke getrouwd moest hem sta, moet de leer die wacht de persen. Zelfs we bestaan moord bij lakken houden, ook ik heb nog te willen gaan klonen aan mannen wit. Trouw is wekke gret me sta. Non, had wekke gesu, hè. Enfin, hoe lang niks dus gaat de persen wie bij gret pismus gret. Bon, nu zijn discuss hard kampier. Bon, maar laat ik eens maar houden, gissen. Doe ik zo drie om dat verzet, doet een tijd op zo'n pinchis. Bon, laat ik hem machbaar houden stagen nou. Laat ik al wat uit een team staken weg zo te bieden. En wat me staan. Gredo zag ik kon gaan persen. Wat ik kon met me van die, dus mag een man bit, hij weet niet de stroel. Bon, in Finna lernen, bon gaan noteren me. Alita, bon, geen onet. Enfin, at die hem. Men daar gaat we nou bij dik pas bij mossen. Eén tono Jones dan, een huisje waar persen. Wat de persen, bedrijf bij leert bij garde, met mag zo leert, met me Jones zo gret. Maar, bestaat Jones maar gret, hè? Bestaat Jones maar gret, Jones weer is die aan haar zo.